Het kloosterleven. Oude nonnen die de hele dag stilzwijgen en zich afsluiten van de buitenwereld. Waarom zou je nu als 23-jarige in een klooster willen wonen? Maakt dat je gelukkiger? Ik denk toen ik in mijn eentje op mijn studentenkamer zat en alles om me heen echt gewoon stom was en ik het liefst niet naar buiten wilde omdat ik daar mensen zou tegenkomen die ik op dat moment niet wilde zien en ik helemaal gek werd van mijn eigen gedachtes, dat ik toen dacht, ik moet hier nu weg en waar kan ik dan beter heen gaan dan naar het klooster? Wij geloven dat kleine acties kunnen leiden tot grote verandering. Dat er mensen zijn die voorop lopen. Dit is mijn missie. Jongens. Ik woon in het jongerenklooster. De monniken zijn daar een paar jaar geleden vertrokken. Toen kwam het leeg te staan en toen werd het jongerenklooster opgericht. Mijn missie is om het gebed van de monniken dat zij 150 jaar geleden hier gestart hebben, om dat voor te zetten, maar dan wel met één been in deze samenleving. Ik wilde graag weg uit Groningen. Ik ben best eenzaam geweest in Groningen. Ja, toen heb ik de stap gewaagd om hier te gaan wonen als een van de eerste jongeren. Sinds september 2018 wonen wij hier met een aantal jongeren tussen de 20 en de 30. Monastieke waarden zijn eigenlijk de waarden die eigenlijk elke kloosterorde onderhoudt. Daar vallen onder andere onder dus stilte, maar ook je committeren aan één plek, aan één gemeenschap, gebed. Dus een leven van gebed. Even je dag stil te zetten, je tot God te richten. Of ja, tot wat jij dan ook God noemt. En om gewoon eens even stil te staan en ja, eigenlijk niks te hoeven. De eerste maanden hier waren voor mij ja, wel intensief. Ik moest natuurlijk enorm wennen aan het feit dat ik opeens op zo'n doodstille plek woonde. En dat ik opeens in een klooster zat. Het blijft toch ook een beetje dat je denkt, oké, waar ben ik aan begonnen? Ik ga 4 keer per dag bidden. Dat deed ik eerder nooit. In Groningen heb ik eigenlijk 24 uur per dag geprobeerd om te voldoen aan verwachtingen die mensen van me hadden. Ik had 2 studies en daarnaast had ik 2 banen. Ik denk dat studenten in deze tijd best wel snel gek worden gemaakt met het idee van je moet zoveel mogelijk op je cv knallen, anders wordt het niks. Daarbij had ik een relatie die na 5 jaar uitging en toen kwam dit en ik dacht, dit is het. God is voor mij echt een soort van adempauze ook, waarin ik gewoon even kan denken, oké, adem in en adem uit en verder is er niks. Er hoeft niks anders te zijn dan ik en God op dat moment. Dus ik hoef niet meer Mirjam te zijn die tentoonstellingen maakt of Mirjam die een hele goede scriptie schrijft. Ik hoef alleen maar even te zijn en me te laten aanschouwen door God. En te ervaren dat hij me lief heeft, ongeacht wat ik allemaal ga doen. Psalm 27. De Heer is mijn licht, mijn heil. Voor wie zou ik vrezen? De Heer is mijn burcht, mijn behoud. Voor wie zou ik beven? Wij praten gelukkig wel overdag gewoon met elkaar. Dus wij zijn alleen stil in onze vieringen. En je denkt dan van, oh wat fijn, stilte. Maar op een gegeven moment, ja, dan gebeurt er iets. Dan is het net alsof je, ja, je moet gewoon even nadenken over wat er gebeurd is. En als je eenmaal die onrust in jezelf toelaat tijdens die 7 minuten stilte, dan gebeurt er zo ontzettend veel in je hoofd. Je merkt hoeveel er dan met je kan gebeuren. En hoe belangrijk het is om even af en toe een stap terug te nemen en te reflecteren. Ik heb de eerste maanden volgens mij bijna elke viering wel een keer gehuild. Een paar misvattingen die over ons de ronde doen. Je mag geen sociale media hebben. Je mag geen vriend of vriendin hebben hier. Je moet per se elke zondag naar de kerk. Je moet voor het donker binnen zijn en waar is je verlofkaart als je de deur uit bent? Oh ja, en we zijn ook geen wazige secte, dat valt eigenlijk ook wel mee.
Dus meestal vertel ik ze dan dat we ook niet heel gescheiden man-vrouw leven. En dat ik ook gewoon mijn leven buiten het klooster heb. Seks, ja poe. Ik geloof niet dat we daar een hele strikte regel over hebben. Ik heb nog nooit zoveel lol in één jaar gehad als hier. Alles mag gewoon. Zolang je maar hier komt met de intentie van... ik probeer anders te leven. Het was een goede maaltijd geven en een goede avond. Onder uw zegen, om Christus wil. Amen. Amen. Eet lekker, jongens. Ja. Het voelt echt als familie, ja. Omdat je elkaar zo goed leert kennen. En je zoveel met elkaar deelt. En als ik niet naar het klooster was gekomen, dan... ik denk dat ik dan op een gegeven moment gewoon was omgevallen. En dan had ik nooit gesnapt waarom. Dan had ik nu waarschijnlijk nog steeds 2 studies gedaan. Of misschien wel een baan gehad en gestudeerd. En dat allemaal fulltime geprobeerd. Ik ben nu een stuk rustiger. Ik accepteer veel meer dingen die gebeuren. Ik laat me niet zomaar gek maken door de drukte om me heen. Niet de intentie om non te worden. Het trekt me wel, omdat ik merk hoe belangrijk ik de kloosterwaarde vind en hoe interessant ik de geschiedenis ook vind. Ja, je moet je daar wel echt toe geroepen voelen en dat voel ik nog niet. Ik heb nog niet het idee van, oh, dat is echt mijn weg. Ja, ik ben wel heel gelukkig dat ik hier ben komen wonen. Ja, absoluut. Nog meer mensen zien met een missie? Uitvaartondernemer Anneloes wil de dood meer bespreekbaar maken. Denk jij eigenlijk wel eens na over je eigen begrafenis? Zet je meldingen aan en abonneer, zodat je er als eerste bij bent.